Ja, maar niet diep. Hier op mijn diep. Daar kan ik nog tegen. Draaien, hè? Of dat dan niet op die... Oké, dat zag ik. Wow. Oh, dat is wel redelijk eng. Nu twee. Wow. Ja, wel ruimte om uit te rijden. Oh, dus dat lijkt mij bijna heel Dat is zeker goed, hè? Nu is niets met draaien, want... Oké, nog tot 10 tellen.